Het is die 18 maart, de dag dat. De vrouw tasjocht hoe Rusland de Krim annexeert. En ik vriezen haar zwagermaatje over het verdwijnen van Windows XP. En dat we in Bien praten over hoe wij meer toeristen naar Friesland krijgen kunnen. En heel goeien, mooi dat je zorgen naar bient. Harro de Jong is betinker van Holwert on Zee. De pier van Holwert is dé directe toegang naar de Waadzee. En hij vindt dat de poorten naar een vrouw het erfgoed er volle mooier uitzien had. Als de Amerikanen het hadden gedaan, hadden ze hier een verschrikkelijk hotel gemaakt met allerlei attracties erbij. En dan was je hier naartoe gegaan. En hier kan je vooral parkeren. Ja, het lijkt het een schier onmogelijke opdracht. Een provincie onder man brengen, maar zowel de waterlanden als de marren, de bosken, de oude steden en ook nog eens heel wat bijzondere dorpen. En het is nou aan Loek Hogenhout om als directeur van het nieuwe provinciale marketingbureau een duidelijke kaart te maken. Ja, welkom Hogenhout. Voordat we beginnen hoe je visie en hoe je plan, wil ik toch even weten wat voor mooi eigenlijk binnen en wat je visie is of wat je beeld van Friesland is. Heb je jou een voorbeeld van een Fries plak wat jou echt nog wat in je head zit? Nou, het beste voorbeeld is misschien dat ik ben vorig jaar getrouwd. En ik heb mijn vrouw ontmoet. Zij komt uit de Randstad. En zij kende Friesland niet goed. Ik heb haar toen in Friesland uitgenodigd. En ik was daar wat benauwd voor. Van hoe moet ik dat nou laten zien dat dit Friesland is? Dus ik ben naar de IJsselmeerdijk gegaan. Bij het monument. Liever dood dan slaaf. Ja. En ik heb daar de slag bij Warns uit 1345... in mijn eentje in de open lucht nagespeeld. En dan kan je zeggen, dat is niet simpel, want het is 2 legers tegelijk. Ja, ik zou zeggen, hoe heet dat dienen? Ja. Maar hoe? Wat dien je? Ik ben heen en weer gesprongen. Ik heb aangegeven hoe die legers liepen. Ik heb een klein beetje een loopje met de waarheid genomen, want helemaal weet niemand het zeker meer, geloof ik. Maar ik heb wel uitgelegd dat de Friesen daar een zeer belangrijke overwinning op de Hollanders hebben behaald. En zij was er zeer van onder de indruk, want ze is ook met me getrouwd vorig jaar. Is goed. Wat betekent dat voor jou? Had je onderhoor van, zei iets moois, je vrouw hier horen kunnen? Nou, ik vind dat gewoon een prachtig verhaal. En het is een van de verhalen over Friesland, zoals Friesland bol staat van de verhalen. En ik vond het gewoon geweldig om dat daar te doen. Dat is ook een beetje de artiest in mij. Ja. Ik vond het gewoon heel erg leuk. Overigens, de andere mensen die daar stonden bij die steen keken wel een beetje gek op. Die zeggen nou, dat is die man die dat Friesland promoten. Maar dat is die gek. Nou, je hebt goed in, want uiteindelijk ben je nou de man die dat merk Friesland op elkaar zetten. Kunnen wij dit verwachten? Had je naar de Duitsers daar gaan, of al die oren die je dat merk Friesland promoten, dat je het zou doen? Nou, ik weet niet of ik in alle landen de slag bij Warns na ga spelen. Maar ik geloof dat het promoten van een product of van een regio, in dit geval Friesland, ook wel heel veel te maken heeft met verhalen. Ja. Het gaat niet om een zinnetje, het gaat niet om een reclamecampagne, het gaat om het verhaal achter in dit geval een provincie met alles wat ermee samenhangt. Dus verhalen vertellen zou inderdaad in mijn aanpak heel centraal komen te staan. Ja. Ik heb wel eens nagedacht over wat je dwam had om Friesland te promoten. Ik zei het kreeg al, het is safvolle. Het zijn safvolle touwtjes die trom elkaar herinneren, safvolle belangen. Er zijn een heel soort vijanden die hebben haar Toskendorp stikken bieden. Want het koe net, Friesland Marketing slag het net, daarvoor ekkel net. Laten we eens even zien naar een paar van die fragmenten, van die beelden die het zo eruit pakt hebben om Friesland te promoten. Zullen we dat zien? For those of you who don't know Friesland or you've never been, we are here. In short, Friesland is a lovely, large, green and water-rich province with great natural beauty, beautiful land, lakes, the Wadden Islands, parks and open country. Friesland fascinates. Beleef Friesland, water en meer. Ja. Wat is dit? Is dit een goede kaart, net als jou, om het zat te doen? Nou ja, kijk, weet je gaf aan, er zijn een heleboel dingen gebeurd in het verleden. En laat ik beginnen met te zeggen dat het natuurlijk niet allemaal foute dingen waren. Er zijn ook hele goede dingen gebeurd. De reden waarom het beter kan, en dat is ook het grote voordeel wat we met z'n allen gaan hebben, en ik ook, is dat we het minder gaan versnipperen. Wat je hier ziet is een filmpje wat heel nadrukkelijk op het watertoerisme is toegespitst. En dat noemen we dan water en meer. Maar het vertelt geen verhaal naar studenten, het vertelt geen verhaal naar ondernemers. Wat nieuw is in de marketing. Vertel ik niet hoe het bos bij Apelskeer. Nee, je kunt natuurlijk in een kort filmpje ook niet alles tegelijk doen. Je zult toch een bepaald thema moeten kiezen. Maar het grote voordeel wat ik ga hebben, en daar gaan we met z'n allen voordeel van hebben, denk ik,
is dat het niet meer versnipperd is. Er is niet meer een aparte marketingaanpak voor het aantrekken van ondernemers of het aantrekken van toeristen. Er komt één marketingbeleid en dat gaat zich vertalen naar die verschillende segmenten. Oké. Dat is het grote voordeel wat ik heb. Ik wil een paar stellingen aan je voorlezen. Of een paar vragen aan je stellen. Je mag eigenlijk maar A en B mooie antwoorden. Ja? Ja. Vind je dat leuk? In 2015. Dat weet ik nog niet. Ja, dat zul je vast wel, vind je vast wel leuk. In 2015 moet er een nieuwe folder maken weer om meer mensen naar Friesland te halen. Op de voorzijde van die folder staat A, de Waterland, of B, de Frieske Marden. Wat zet je erop? De Frieske Marden. Oké, genoteerd. 2. Er moet in 2015 ook een nieuwe website komen. En elke die moet dus dan vinden kunnen mooi of www.Friesland op zijn Friesk, mijn dakje, of Friesland. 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 Oké. Nou, je marketingsteam moet ervoor zorgen dat er ook een mooie slogan komt. De slogan die je ook graag betocht hebben zoenen is A, beleef Friesland. Of er gaat niets boven Friesland. Er gaat niets boven Friesland. En het doel van de goede marketing is meer bezoekers lokken. Deputaire Janne Witske de Vries die wil in 2017 70 miljoen bezoekers hebben in de provincie. Is een heel soort. A, 70 miljoen is een ambitie die het Friesland wil hebben kan. Of B, 60 miljoen, wat het nou is eigenlijk wel best genoeg. A. Dat weer duidelijk. Mooi, praten we daarover verder. Ik wil want je zou krijgen al die versnippering. Hè? We hebben dus de Waterland, we hebben dus de Bosk. We zeggen dus dat de Waterland zijn hebben, jongens. Wij willen eigenlijk leven machinaal, Texel erbij, promoten we uzelf. Appelskeer, zei Big Leaks. Wij willen wol bij Drenthe, want denk je dat Oerbosk. En jou kiezen voor de Frieske Marden om die dan specifiek naar voren te halen. Waarom doe je dat? Ja, ik moest een keus maken en ik denk dat als je promotie bedrijft voor Friesland en je zoekt naar kleine zinnetjes en kleine thema's, als je niet het hele verhaal kunt vertellen, dan is het verstandig om zoveel mogelijk te mikken op dingen die men buiten al kent en weet en waar je op aan kunt haken. En dan denk ik dat de Friese meren gewoon een icoon van Friesland zijn. Meer Dus als Big Leaks en eiland? Nou, de eilanden zijn natuurlijk een apart verhaal. Maar ik denk dat mensen buiten Friesland een hele duidelijke scheiding maken tussen we gaan naar Friesland of we gaan naar het Wad. En het feit dat het provinciaal bestuurlijk toevallig één is, dat maakt voor toeristen of anderen niet zo verschrikkelijk veel uit. Nee, Dus maar toeristisch zien we wie er een versnippering. En jou zei, ik wil die versnippering weer bij elkaar brengen. Nee, dat klopt. Dus Mario, die eraan zijn wel bij. er zal één thema gevonden moeten worden, maar zodra je onder dat thema komt, moet je wel verschil maken. Want de argumentatie waarom mensen naar het Wad gaan, is een totaal andere dan waarom mensen naar Friesland gaan. Oké, helder. Dat worden dus de Frieske Marden. Ja, dan die taal. We zeggen beleef Friesland. En jou zei ze, we moeten toch op naar Friesland. Waarom? Ja, kijk, de promoten van Friesland heeft heel veel te maken met het centraal stellen van de eigenheid van Friesland. Want hoe dichter je bij jezelf blijft, dat geldt voor elk merk, dus ook voor Friesland, hoe makkelijker het wordt om te communiceren en hoe geloofwaardiger het wordt om te communiceren. En de taal Fries hoort nou eenmaal heel erg bij Friesland. Ja, maar net bij een Nederlander. Nee, dat klopt. Maar toch is dit een bewuste keus. Ik denk namelijk dat de taal van Friesland heel belangrijk is. Voor Friesland zelf als eigenheid, maar voor toeristen omdat ze dat een heel leuk item vinden. En omdat het Friesland veel bijzonderder maakt dan andere provincies. Dus die eigen taal heeft ook aantrekkingskracht. Ik wil hem wel nuanceren. Ik heb een paar jaar geleden ben ik nauw betrokken geweest bij de plaatsnamendiscussie in het toenmalige Wim Brits. Ja. Dat was het voorstel van een aantal politieke partijen om daar puur Friese plaatsnamen te maken. Daar heb ik me ernstig tegen verzet. En ik overigens niet alleen, met mij ook een heleboel ondernemers. Het is ook niet doorgegaan. En ik heb toen al de stelling neergelegd. Zet nou op die plaatsnaamborden nadrukkelijk de Friese naam. Maar zet daar ook in duidelijk leesbaar Nederlands onder het Nederlandse Ja, naam. maar waarom zou je dat met Friesland dan net? Omdat ik denk dat dat net een bruggetje is waarmee mensen precies weten waar het over gaat. Ja, maar Dan er mag is je toch net best- een Nederlander die het Friesland goed uitspreekt. Hè? Het is Nou, Friesland, maar dat- Friesland. Daar mogen ze van mij rustig op oefenen. Zolang we mensen niet in verwarring brengen en het voor buitenstaanders duidelijk is waar we het over hebben, mag je best dat eigenheid meenemen. Oké, we beginnen Zodra ik het gevoel heb overigens dat mensen denken, waar hebben die mensen Ja. het over? Dan zijn we Dan- over de grens gegaan. dan griep je in. Moeten we niet Want doen. het is nou dubbel. Hè? Beleef Friesland, fan Friesland hebben we dan. Het is wat dubbel. Clear. Die slogan. Jos zei ze, er gaat niets boven Friesland. Ja, het gaat niets boven Groningen. Maar het gaat even puur om de slogan. Ja.
Jou bent een sloganman, heb ik begrepen in de vaktermen. Daar hou je van. Wat zouden we voor Friesland bedenken en waarom is dit zo sterk, wat de Green zet? Ja, overigens, ik ben geen sloganman. Een slogan is wel belangrijk, want dat is een zinnetje wat je bedenkt en waar je met z'n allen achter schaart. Maar voor de rest is het helemaal niet belangrijk. Het gaat niet zozeer om het zinnetje. Het gaat erom, en daarom heb ik gekozen voor er gaat niets boven Friesland. Niet omdat ik dat een beter zinnetje vind dan Beleef Friesland, maar omdat ze in Groningen het vakmanschap hebben gehad en de discipline hebben gehad om één zinnetje te bedenken en daar gewoon 10, 12 jaar mee door te gaan. En daar zit de essentie. Het gaat er niet om dat dat een briljante zin is. Het gaat erom dat ze op een briljante manier het 10, 12 jaar hebben geladen, hebben doorgedragen. En ook tot een bekend aspect van Groningen hebben gemaakt. En dat gun ik Friesland ook. En tot nu toe hebben wij veel te veel lopen veranderen. Dan weer een ander zinnetje van Friesland of van Friesland. Is ook niks mis mee. Maar je moet niet Beleef Friesland hebben en daarnaast nog van Friesland. Nou, daar vertel ik geen nieuws mee. Daar is iedereen het er ook over eens. Daarom is nu mijn opdracht ook om dat in principe te vergeten en één nieuwe koers te bepalen. En dan op naar die 20 miljoen bezieten die je komen. Maar ik met aanronden. Ik wil toch nog even in. Want je hebt wel badline en tocht. Wat zou er nog een slogan wezen? Kun je iets zeggen? Ja, ik weet het echt niet. Nee? Dat zou zo pedant zijn. Dat weet ik niet. Okay. Maar als ik in bed lig, dan denk ik wel, ik hoop dat ik de komende jaren voor Friesland kan betekenen en eraan bij kan dragen. Dat we iets bedenken waar we met z'n allen achter gaan staan. En wat we in ieder geval tot ver na de culturele hoofdstad volhouden. Oké. Tegen dank van je uitles. En succes de komende maand. Dank je wel. Pittig verder. En dit zie ik leuk vinden wat ik nou vertellen zal. Want de hele week sjuggen wij al naar de toeristische kansen voor de Waardkust. En één initiatief is Holwert on Zee. En Verlien hier in juni waar dat ambitieuze plan presenteert. En elke keer weer toen eigenlijk wel heel positief. Maar ja, hoe zit het er nou? En hier letter van. Bient zocht het van je uit. Bedenker van Holwert on Zee is de Arnhemmer architect Harro de Jong. Hij vergelijkt de pier van Holwert met de Mont Saint-Michel in Frankrijk. Holwert kan lieke populair worden als die Franse abdij. Maar dan moet er wel wat gebeuren. De enige plek waar eigenlijk het land een voet in de Waddenzee heeft gezegd, waarvan je denkt, nou daar zit je er helemaal middenin, in het UNESCO Werelderfgoed. Dus al wel, als de Amerikanen het hadden gedaan, hadden ze hier een verschrikkelijk hotel gemaakt met allerlei attracties erbij. En dan was je hier naartoe gegaan en hier kan je vooral parkeren. Het plan van de Jong moet Holwert weer helemaal op elkaar zetten. Van de Waadzee aan moet een geulgroeven worden naar Holwert. In het dorp komt dan een haven en Holwert leidt dan weer aan zee. Dat zorgt voor een verbinding met Orenwetter in Friesland. Het gebouw van Wagenborg op papier moet veroren worden in een terp. Daar in de auto's parkeren en het rederijkantoor krijgt er ook een plak. De pier krijgt er mooi een natuurlijke uitstrieling. Boetendijk kan dobbers maken worden. Daar kun je dan volleyballen, in het wetter lezen of misschien zelfs een tintel opzetten. Strand, liek als in Duitsland, zit de Jong net zitten. Wat we ook aan de Duitse kust kunnen leren, dat is ook hoe je het niet moet doen. Daar hebben ze heel erg geprobeerd eigenlijk gewoon er Hollandse kust van te maken. Tenminste, zo zouden wij dat zien. En wat we dus voorstellen, wat we ons goed voor kunnen stellen, is om die dobbers, waar ik het over had, wat heel erg typisch elementen zijn die je hier hebt, dus die ringvormige dijkjes, om die te gebruiken, om daar bijvoorbeeld in te kunnen zwemmen. Ik heb er hier een plaatje van. Dan zie je een beeld waarin je ligt in zo'n dobbe en dat je kan zwemmen. Zoetwater zit erin, dan kan je zwemmen in het gebied en dan kijk je uit over dit gebied. Ja, dat zou nou echt ultiem zijn. En het aardige daarvan is dat als je hier rond zou lopen, dat je dat niet zou zien. Dus als je daar ook een strandje in zou kunnen maken en daar liggen mensen te zonnen, die zie je niet, want die liggen in zo'n dobbe. En met zulke attracties komen de mensen vanzelfs. Holwert on Zee moet de verbinding worden tussen Waadzee en Frieske Marren. Het dorp zelfs wordt dan nieuwsgieriger voor de toerist. De Elfstedenroute die hier vlak langs komt, is verschrikkelijk interessant. En de Waddenzee die er vlak achter die dij ligt. Wat ik al zei, die eilanden aan de overkant zijn eigenlijk overbevolkt. Dus ook een eiland als Ameland, die wil eigenlijk wel de stap maken naar deze kant toe. Om ook mensen te kunnen faciliteren om hier naartoe te gaan. Dus wat dat betreft, de mensen zijn er wel. Het is niet dat het te ver weg ligt, maar ze gaan allemaal verder weg die kant op. Of ze blijven in het gedeelte daar hangen. En dit is eigenlijk net de zone waar nu alleen nog maar doorheen gereden wordt en niet als verblijfsgebied gebruikt wordt. De kosten van Holwert on Zee worden roest op €50 miljoen.
De Jong hoopt dat er dit jaar meer duidelijkheid komt door het project. Telkens maar weer na het verhaal zijn mensen enthousiast. Dus ik heb goede hoop dat dat ertoe gaat leiden dat dat er ook een keer echt gaat komen. En daar wordt nu onderzoek naar gedaan om te kijken wat de kosten zijn, wat de baten zijn vanuit verschillende kanten. Vanuit de Zee, Rijkswaterstaat, Wetenskip. En we hopen in dit jaar tot een intentieovereenkomst te komen waarin iedereen ondertekent eigenlijk dat we dit gaan doen. Ja, morgen ben we bij econoom Jouke van Dijk. Hij is verbonden aan de Wateracademie. En hij had een volslijn eigen visie op de toekomst van het watergebied ontwikkelen. Ja, in die ziektocht naar de perfecte reisbestemming litten de meeste mensen haar lieden terug de mening van oren. Beoordelingssites als Soever en TripAdvisor bepalen dan ook voor een grut pad werd wij deze simmen tag in. Dus zakkundige Skeltermeis, maar die kan exact uitlezen hoe die sites werken en hoe betrouwbaar ze binnen. Ook wel belangrijk. En ik aan tafel Mark Vergulk, hij is directeur van Hotel Lauwerswold in Beesterszweg. En hij houdt de reacties op Soever heel scherp in de gaten. Welkom heren. Ja, Skelter, laten we maar beginnen met de sites waar wij op schinken. Ik had het weekend ook weer vastzitten. We moesten een camping vinden ergens in Denemarken. Ja, dan werd Soever er toch heel gauw bijpakt. Ja. Lees eens uit, wat is de kracht van dat programma? Nou, het is aan de kracht van internet op dit moment. Dat je informatie met elkaar delen kan en dat je je ervaringen delen kan op het internet. Dus dat is gewoon populair. Voor reizen sluit dat perfect aan. En een van de eerste initiatieven vanuit het verleden is Soever. Het wie is vakantie- en reiswijzer, dus dat is hetzelfde. Alleen als Soever wil graag de grote merken, dus de internationale merken op. En toen hebben ze een naam gekozen die door de hele wereld kent. Vandaar dus Soever. Nou, op Soever staan een protte Nederlandse beoordelingen. Ja. En ik klik er, de just hier, vakantiebeoordelingen. En protte mensen jou hier hun beoordeling en jou aan wat ze van hun vakantie vinden en hoe ze het ervaren hebben. Ja, nou, misschien kennen de mensen de site. Let eens even wat zien. Wat heeft er nou voor? Nou, dit is Soever. Je hebt al je zoekopties. De meeste maakt je daar broek van. Verder, ik heb accommodaties in Friesland. En al snel kun je een Hotel van de Valk Sneek, 9,0. Dat is een best niet. 122 beoordelingen. Dus dat is ik wel behoorlijk aan de beoordelingen. Wat moet je hebben voor een goede voor een beetje? Nou, hoe meer beoordeling dat je hebt, hoe betrouwbaarder dat is natuurlijk. Als je zo'n beoordelingen hebt en er zijn zo'n mensen die denken we moeten even klagen, ja, dan sta je er slecht op. Maar 122 beoordelingen, dan wordt het al behoorlijk betrouwbaarder. Dus ja, qua richtlijn moet je eigenlijk wel over de 100 beoordelingen hebben op Soever om het serieus te nemen. Oké, zullen we naar de man aan tafel? Want die heeft toch een prestigieus hotel. Kist lekker eten, kist van alles dwan. En dan staat er op Soever, staan daar per beoordeling. Daarom ben ik bij jou kwam. Kist dat even voorzetten? Dan kunnen mensen tussen ik heb hier Vervolgens, jou weet het wel, hè? Wat heb je op Soever voor scoren? 7,7. Is het goed, Skelter? Zo'n persoon? Voor de Nederlanders net. Nee, die willen minimaal een 8 voor een vakantie. Ja. En dat weet jou. Ja, dat weet ik ook inderdaad. Ik bedoel, maar je hebt ook heel veel review sites. Soever is er één van. Ik zelf focus me heel veel op Booking.com en op TripAdvisor. Omdat dat ook voornamelijk de internationale gast is en met name de reisgast. Ik deel de mening inderdaad dat Soever is een veel breder platform. Je zult ook zien op Soever dat wij relatief weinig reviews hebben. En wat ik nog veel belangrijker vind, want ik vind betrouwbaarheid van review sites vind ik super belangrijk. Wij gaan er ook heel intensief mee om. We reageren er heel veel op. Ik reageer persoonlijk op bijna ieder review die binnenkomt. Door middel van e-mail. Ik ga sommige sites op de site reageren. En sommige sites zoek ik achter de schermen op wie het is geweest om een reactie te kunnen geven. Ja, voordat je verder gaat. Ik wil even een reactie eruit pakken. Want daar voelst je over. Hè? Dat zou je ik het even pensioen. Let hem eens even zien. Nou, we zijn met de redactie bezig geweest. En wat mij opviel is dat de laatste beoordeling voor Lauwerswold op Soever is dit nooit weer. Maar een groot uitroepteken erachter. Nou, dat is wat voor cijfer? Ja, een cijfer daar wil ik net vrolijk van. Gelukkig zit er geen gemiddelde, maar een 2, een 1, een 1 en een 1. Ja, van de andere kant vind ik het voordeel wel voor Lauwerswold dat het zo leeg is dat je het net meer serieus nemen kennen. Nee. Ken je deze persoon? Want waar het de dien eigenlijk? Wat zit er boven? Nee, we hebben deze geprobeerd te traceren. Maar we moeten ook zeggen, bij Soever is het heel moeilijk traceren. Op heel veel review sites krijg je gewoon de e-mailadressen of kun je het profiel van een gast terughalen. En dit hebben we wel in ons computersysteem opgezocht om te kijken wie het is geweest, wanneer het geweest zou kunnen zijn. Deze hebben wij niet kunnen traceren. Nee. Maar als we hem kunnen traceren, ga ik ook de dialoog met de gast aan. Maar nou kan ik me ook vaststellen, als je dit hebt en die zit boppen op je site, dat je denkt, hey, ik moet eens even een paar vrienden bellen die even een paar goeien zetten, dan zit hij wat doen we nog. Toch, Schelte? Werkt het zo net? Zo werkt het zo nou dan al. Ja. Ja, maar eerlijk is ja, natuurlijk. Van de andere kant,
als je zo'n beoordeling Bob aan hebt staan, dat is ook wel finesse. Het is het eerste wat mensen lezen. Laus Wold heeft toch wel een bepaald ideaal, een bepaald beeld bij. En dan word je eigenlijk dit ik net hè. Maar hoe finest is het? Kun je dat eens uitlezen? Ik ken de praktijk ervaren dat als je cijfer in één keer zakkert van een 8 naar een 6,3, dat het je 30% omzet kan schelen. Poeh. Ja. Nou, dat heeft het bij ons nog niet gedaan, gelukkig. Nou, wat ik al zeg, de Zoever is inderdaad een hele belangrijke. En we nemen hem ook zeker serieus. Al denk ik wel dat nog steeds de andere sites, wat mij betreft, net even iets hoger gerankt zijn. Omdat mensen daar niet anoniem kunnen reageren. En hier kunnen mensen anoniem reageren. En daardoor wordt er, precies wat jij zegt, want op die orensite meer... Ja. Zit er een beter filter op dan? Want dan kunnen we even een orenbeoordeling pakken. Of vind ik wel zo eerlijk, want op bookings.com, wat heet je even, Siever? 9,2. Nog een punt 2. Dus als gewone consument denk ik, wil ik hier nou een beetje bij de poort pakken? Of hoe zit dat? Ja. Zo is het dus. Bij Booking.com krijg je dus op het moment dat je bij ons een reservering hebt gemaakt via Booking.com, krijg je bij terugkom thuis een reviewformulier om je beoordeling te geven. Over het algemeen zijn dat gasten die meer in andere hotels komen, die vaker komen, die hogere frequenties hebben. En die reageren daar ook op. En wij kunnen die heel goed traceren. En dan kunnen we ook de dialoog mee aangaan. Ja. Een positieve krijgt een compliment of een dankjewel. Fijn dat u gereageerd heeft. En op het moment dat er een negatieve reactie is, dan ga ik ook de dialoog aan van god, vervelend, dat wat doe kunnen je we dus eraan doen? Saffele budgetten dus voor jou. Dat die mensen goed... Ja. Maar het is wel heel akelig, lijkt het maar. Want je kan alles doen. Je kan alles in de hoorn houden qua eten. En hoe is kinderbeden binnen. Maar dit is net. Je kan mensen net controleren. Ik heb mensen meegemaakt die fluitend aan de balie staan en zeggen fantastisch. En 3-4 uur later op internet een negatieve recensie hebben geschreven. Hoe kan dat dan? Ja, zeg het maar. Het is anoniem. Wat jij net ook terecht zegt. Ja. Dit is heel anoniem antwoorden. Ja, dat is het grote nadeel van Soever. Je kan daar anoniem beantwoorden. Je zag ik dat de meeste mensen die frustreerd binnen dat die naar Soever gaan. Vind dat ik vaak de klagers? Ja, nou, het leuke voorbeeld is er hier ik. Onze klacht is slecht afgehandeld. Je merkt dat deze mensen al frustreerd uit de zaak waarin. En dan denken we moeten uw gram helden. Nou, en dat kan eigenlijk maar op één kanaal. Dat is op Soever, want dan kun je anoniem even je frustraties botvieren. En misschien ik wel terugte. Want dat mag toch net kennen, Laus. Er zit toch heel opgeleide hotelpersoneel. Ja. Ja. Loekio je dat om? Loekio je dat om? Trek je dat aan? Ja, dat trekken we zeker aan. Tuurlijk. Wij nemen iedere klacht serieus, iedere opmerking serieus. Daar gaan we ook mee aan de slag. Daar gaan we intern ook mee aan de slag. Afdelingshoofden worden erbij betrokken. Jongens, wat is er gebeurd? Wie zijn er geweest? Waarom is dit gebeurd? Klopt dit? Klopt dit niet? En natuurlijk heeft een verhaal altijd twee kanten. En dan gaan we wegen van wat gaan we ermee doen? Hoe gaan we hem oplossen? Okay. Maar we pakken hem wel aan. Dit is echt een tip die jou vergeet on ondernemers. Nou even een tip voor u. Als consumenten, wat maar we nou doen, dat ik in Denemarken op ziek ben naar een camping en het zit er prachtig voor. Ik zou ten eerste altijd reviews lezen, dus daar ben ik altijd voor. En met name de laatste reviews, want van Ierlien dat is voor het algemeen hopelijk al aanpast. Ja. Maar ik zou ze altijd nemen. Shem wat je zelf belangrijk vindt. Als de laatste tweets of de laatste berichten binnen van het bed is slecht of zulke dingen, zou ik serieus nemen. Van de andere kant, als je zorgt dat mensen 1 en 2 aan jouwen, dan is het over het algemeen gefrustreerd. Zoek net al te serieus nemen. Mensen die een 4 jouwen, die zijn wel serieus, want die vinden dat beter mat. Alleen dat ze wel trouw hebben van, de rest eromheen is wel goed. Wat ik zorg is dat de meeste vakantieparken stress hebben van Zoever. En daarom ik steeds meer mijn eigen initiatieven beginnen waarin mensen net anoniem kunnen klagen. Dat is ook wel belangrijk. Okay. Zelf, als er nou ergens ziek is, wat moet het hebben voor jou? Wat moet het hebben? Ja, een camping. Of ik denk dat het een man van de camping is. Maar... Ja, dat is goed, jongen. Ja, wat moet het hebben? Nee, ik vind goede bedden. Daar een goede recensie op vind ik erg belangrijk. Ik hoor wel van comfort en enigszins luxe, dus dat moet ik blikken. En voor de rest, een beetje kwart. Maar wat voor cijfer gemiddeld? Nou, minimaal een 8. Je bent op vakantie, dus dan word je goed. Hè? En Joik? Ook minimaal een 8, ja. Okay. En ik kijk inderdaad, bedden zijn superbelangrijk. En wat ik ook altijd heel fijn vind, is om te lezen als medewerkers betrokken zijn, bevlogenheid, passie. En als ze dat gaan geven, dan krijg je een persoonlijk hotel. En dat vind ik namelijk zelf belangrijk om te zoeken. Heren, Jim, hebben u eens inwijden in het verhaal van Soever. Eerlijk, net eerlijk, betrouwbaar, net betrouwbaar. Nou, ik kan het toch wel van u gaan, dat we er even op zitten. King in weer. Nee. Mooi, tegen dank. Ja, dit biedt succes alweer, Joen, maar het uitziekje van een hele leuke vakantie. De tips binnen, dus het leidt net aan u. En hopelijk heden. Dus wat doen. Bedankt voor het zien en een hele noffelijke Joen verder.